Morgen. Morgen. Heb je er een beetje zin in? Jawel. Ik denk alleen dat mijn kleppendeksel nog steeds niet gefixt is. Ja, kijk, dat scheelt. Ik weet dat hij niet gefixt is. Oh. 10 natuurlijk. Oh, gelijk online. Wat? Good morning guys, it's a 3-day weekend. And usually we always break down on Saturday. It's got pro scales. How to make a window. Dat is alleen voor de afmetingen, jongen. Wat vind je er nou van? Eerlijk? Ik ben niet verrast. Jesse, ik heb een idee. Zullen we, bij een moment dat je het oplet, zullen we zijn IM-dashboard foto zeg maar van de voorraad veranderen? Ja. Ik heb de laptop ook bij me volgens mij. Ja. Hi! Hebben we gedaan. Niks. Just for the record, he's in this time. First. Check zo. En dan... Nee, blijf vanaf. Nee. Het is een gevoelig puntje. 6 gevoelige puntjes. Jesse, wat is het nut van dit tripje? Stresstest voor de auto's. Zoals je ziet, dat dit is bepaald. Nou is dan... Ja, de helmbox heeft begeven. Maar hij heeft ook iets anders het begeven dat je dat bij je hebt. Ik heb geen spieren begeven. En hoeveel feit heb je dat je bent gekomen? Leuk dat je er ook weer bent, Martijn. Wat zijn jullie nou wel? Kijk, ze zoeken dan die ratten. Nergens aanzetten. Nee, nergens aan. Wat doe jij? Niks. Zou ik eens even jou aan? Jullie tape gezeten of zo? Ja, Oh ja, zo ziet het echt heel goed. Maar ik moet één ding erbij zeggen, dat was al toen ik hem kocht. Wat is dat? Die steekkas gaat of morgen kapot, of vanavond en anders volgend weekend. So we've done exactly one lap before the track's been closed again. In a line about 40 minutes to get on track. Been in a line for about 40 minutes trying to get off again. So all in all, it's a great success. Ellende. Wat zijn we aan het doen, Thomas? Jay had een raar gevoel bij het rijden. Een raar gevoel bij het rijden. Ik voelde bij dit wiel. Beetje smerig. Oh. Nou, toen dacht ik, dat is wel kloten zeg. Toen ben ik een beetje verder gaan kijken, toen keek ik zo een beetje in die hele voortrein. Toen heb ik toevallig eventjes een steensleutel 18 gepakt. En dit is zonder gein. Nou, het wordt nog beter. Andere kant ook. Dus, Jay. Oh. Kan dat? Magic. Maar wat voelde je precies in de auto? The next day. Morgen, stelletje klooiers. Waar zijn jullie? Waar zijn jullie? In bed. Ik heb even een lampje aan, ik moet even zijn gezicht zien. Ja, ik Hey, Djessey. Maar die trekt al die lak eraf. Nee. 12 seconds later.
Oh. Goedemorgen. Moet je niet op de baan zijn? Nee. Nee. Zitten en ga lekker rijden. Je gaat gewoon zelf zien. Dat kan echt. Geef die laptop, geef die laptop. Ik heb mijn laptop thuis gelaten. Geef die laptop. Ik heb geen laptop. Wat zijn we aan het doen? Proefrit. Wat is er aan de hand met die auto? Nee. Wat is er aan de hand? Niks. Wat voel je? Niks. Niks? Dat is echt niet best hoor. Weet je nog een goede tandarts? Ik heb mis een paar vullingen. Oh, dat is echt niet best. Dit is echt helemaal niet goed. Heel die auto schudt. Hier kan je echt niet mee rijden. Misschien niet eens mee naar huis rijden. Kan echt niet. Maar dit heb ik vaker gehad. Elke keer als ik de dingen los heb gehad. Kan dan al. Het feit Waarom? Wat? Ja? En dan blijf je net zo lang rijden tot weggaan. Dus met andere woorden, je bedoelt dat zeg maar de bouten los trillen en alles zeg maar zichzelf uitbalanceren. Ja. Daarom zit er nog tijd op die bouten. Dan blijven ze zitten als ze los trillen. Oh. Jij weet echt niet hoe je auto's moet bouwen, hè? Heb je het Dus je hoort het, als je elkaar dan als wil uitbalanceren, dan komt die auto monteren. Dan hebben we 1000 kilometer mee rijden en is die auto balanceren. Oké. We're gonna try and do another lap. We did a lap this morning. The plan was to do one lap, check tire pressures and go out again. But we only managed to do one lap before the track closed again. We'll see how it goes. We're back at Nurburgring. Again. We're gonna put the car on the lift because we tried to fix an issue and we made it worse. And we'll see how we can fix it. So, Nurburgring, day 2. We have had 3 E36s now in the garage. It's all coolant. And now the next shit box is coming in. We ain't gonna fix it. We're just gonna put it on the lift and just laugh at it. And then we're gonna drink some beers. Nurburgring in a nutshell, yeah. Tjeu, E36 on the lift. Again, happens like 65 times a weekend. Ik doe niks, Mike. Je gaat het ook wel zien als het eraf komt. Je gaat lachen. Ik heb zoiets gebeund daar, zo, dat is niet normaal. Daarom ben ik blij dat iedereen weg is. Wel blij dat iedereen weg is. Okay, so basically what's happening, there is a big vibration somewhere, probably here, of cut some corners. This is where I cut some corners. And now it's biting me in the ass. So, I'm gonna change this the right way. Hopefully. Probably not, because Thomas was doing it. How was it? Busy, very fucking busy. While we're waiting in line, the track opened again, so we managed to go and do one extra lap. But again, straight in front of us, someone went into the wall and the lap was ruined. So, yeah, maybe call it a day. Well, we'll see. Nee, nee. Jessey. Waarom zit er overal... Er is niks aan de hand, blijf maar gewoon. Wat? Je weet toch niet waar je naar kijkt. If for a faster response of the engine, we've gone from a 6-rib to a 4-rib belt. Djessey gaat niet meer rijden vandaag. Mag ik zeggen uit welke regio? Band? Nee, het is niet distributieriem toch? Het is wanneer ben je weer in riem? Is het distributieriem? Hoe noemen we dat? Maar je had dit. Het is een multiriem. Multiriem. Das ist gut. ZF-Getriebe und dann eine Fahrradwelle. Aber die hat das umgeschraubt und das funktioniert nicht. Und wir wollen wieder En voor mij een pizza Hawaii. So, right now we're gonna search for a ZF driveshaft because the getrag doesn't fit.
So we're basically calling around to see if someone has one laying around. Waar is dit? Dit is op dat stuk. Forward of you. Kijk in de groep. Uit Vauxhall. Oh. We're walking towards a car that had a little incident. Incident. So we'll see how bad the damage is. Valt mee? Nee. Gewoon gescheurd, die steun. Andere kant op. Je hebt de... Many hours later. En morgen? Maar dit Morgen wordt nog minder als is vandaag. nog wel 11 uur, hè? Uit. We zijn wat aan het doen. Explain. Find a drive shaft at 11 o'clock on a Sunday. 11? Oh ja. Yeah, Corporate 11. on a Sunday. Yeah, this is a workout. 1 hour later. It is 12:15. Past midnight. Found a great guy. No, go back a little bit. What are we doing and why are we doing it? We're getting a drive shaft Why? because I cut some corners when building the car. His drive shaft got fucked up, and We don't know why, but it did. we decided to go for a 2-hour drive in the middle of the night. But the funny part is, someone is actually willing to take off a drive shaft of his car at 1 a.m. in the morning on a Sunday, which is Monday now, to get my car drive. I don't know why. Yeah, it's, so it's happening. someone's currently under the shitbox trying to remove the drive shaft. It's atmosphere. We staan nu bij vreemden voor de deur om 2 uur 's nachts om een kartonas op te halen. Wie nu trouwens ook niet meer opneemt en de deur open doet. Laten we aanvieren. The next. The next morning. Maar hoe kan die man al die dingen afbreken? Dat zit nooit... Dat zal wel echt goed af zijn. Dus je hebt gewoon 400 euro voor. 2 afgebroken. 3, Allemaal. Je hebt eigenlijk gewoon nu uit. allemaal. Hoe kan dat? Krijg je het voor elkaar? Dus dat is 400 euro voor een as die stuk is. Die komt echt uit de Maas. Ja, die kan je uittikken. Om dan halen we de uitslag. Oh, echt? Ja. Zit er niet glas neer? Het zit gewoon hetzelfde als. Oh, dat tikken die gewoon uit. Ja, daar is hij niet. Jouw werk helpt ook niet mee. Another day of not driving. We're gonna drive in 2 hours. We're dependent on Kenneth fixing his M3. Yeah. We're waiting for Kenneth to finish, then we can get in and we change the drive shaft. We change the drive shaft. Hallo? Castro? Mike. Hallo, intratuin. Yeah. Tell us what you're doing. And doing the drive shaft. 2 hours later. So, drive shaft is on. Now we're gonna drive and see if we actually fixed it or not. Oh, and if not? What? If not? Then we'll put it on the trailer. So we just tightened down the exhaust because I forgot to tighten it. That happens. Now we're gonna get gas and hopefully the track will be open when we're done. And we can finally drive this weekend. First lap. No, third lap this weekend. 3 laps Yeah. in 3 days. Nice. Wow. So, as you can see, he's finally driving. His car is all properly and functioning now, but for me, it's done. I don't have any splitter, no wing, and on high speed, it's just way too floaty. So, yeah, I'm gonna load it up on a trailer, head home, and maybe do some improvements.
we'll see how it turns out, because I'm still unsure if I want to keep it like this, which is a bit club sport, or go full race car. But you know, full race car, welding cage, the whole deal. So yeah. 12 seconds later. Eén taak. Hoe dan? Hij dacht, Ja, je had ook een keer eruit draaien. Ik kon niks meer horen. Eruit draaien. maar lopen nog 6 schade zaken. Er loopt nog een polo, er loopt nog een... What the fuck? Maar ik ben even kijken wat ik dan wel moet opkomen. Shiften gaan een beetje toe. Maar je reed met rokende banden niet aan het drinken. Echt met rokende banden gewoon. Gewoon echt. Ben je toch nog gecrashed vandaag? Oh, damn boy. Martijn reed toch? Echt? Ja. Ja, wat denk je zelf? Ik zeg dat je niet bij mijn rondje Dat zeg ik, daarom zeg ik. Maar we stappen in, ik zeg ja, shift gaat een beetje stroef. Ja, een beetje stroef. En we doet gewoon vol launch control zo die auto in. Pop zijn bank. Gierende banden. Gierende banden. Waar ga je? De Riva sticker, die is ook defect. Doe eens burn-out. Ik weet gewoon dat als ik nu nog de gaten iets mis. Een rondje kunnen rijden. Ga jij rijden? Ik kan niet. Ik kan niet. Jullie kunnen en jullie gaan niet. Ik kan wel, het is alleen een bompje. Nee, dat is echt Nee, ik heb er een gegeven. Well, this is the end. Dan maybe what? 20, 30 laps total? Per person or the group? The group? Yeah. The first 2 days was basically 1 lap, crash, track closed again, 40 minutes of waiting in line, back on track, another accident, right back to going off track, standing in line. That way we did maybe 2 or 3 laps a day. So yeah, 3 days of pretty successful, unsuccessful driving. We had a good time, but not good time driving. I mean, the cars were mostly in one piece. We had the bender over there. Bumper bender. What the fuck? Yeah. Midnight Maastricht run for a driveshaft from eBay Marketplace. Oh, van Mark. Tune back in for more bullshit. Ik ben echt teleurgesteld dat jullie niet meer gaan rijden. Nee, je hebt echt geen excuus. Ik heb wel een excuus. Maat, ik heb 3 uur geslapen. Daarna heb ik vanochtend die cadannas rondgeknutseld. Ik heb geen zin meer. Het is mooi geweest.